Het is weg, joh. Met die voeten. Damn. Open home. Is het twee? Spullen bijzonder ja. Dat weet bijzonder stress. Ja. Heel belangrijk groot minder hele belangrijk. It's a clear safety. Kijk als ik leuk hoor. Jullie hebben er weer van. Hier helemaal een site jong. Wacht, check voor. Als dit tevreden is, wacht, check op. Ja, dat is heel kijk, dit is nog steeds de moeilijkste dingen die we hebben. Kom hier. Bijna. Wacht niet!
Die komt zo weer, hoort je. Kom. En dan weer. Oh, Berlin. Ah, je lijkt me zo mooi. Dat kan niet ver komen. Is dit zo? Ja, nou, is er echt. Met een beetje slaprak. Dat is uit. Oh. Try it again.